Welkom op het circuit Jules Tachny en Metijn voor de openingsmarge van de Belcar Skylimit Sprint Cup seizoen 2023. En meteen kregen we 32 wagens aan de start, waaronder vaste waarden, maar ook heel veel nieuwe gezichten die voor de eerste keer aan de slag gaan in de Sprint Cup. We hebben de hele winter lang zitten te wachten en zitten te voorbereiden op het nieuwe seizoen. Voor hopelijk weer zo'n goed seizoen als vorig jaar te hebben. We hebben weer een hele winter kunnen knutselen aan de auto, dus we zijn benieuwd wat er gaat komen. Ja. Ik heb er heel veel zin in om eigenlijk de eerste race. Nog nooit gereden, wel veel trackdays gereden, maar we gaan nu eindelijk racen. Dus ik ben benieuwd wat dat geeft. Ik heb hiervoor heel veel indoor karting gedaan. En ik heb nu het laatste jaar heb ik veel trackdays al liggen doen. Ik vind dit een heel goede instapklasse om te beginnen. Zeker omdat het is heel low budget en ook heel vriendelijke mensen op de baan. Het is heel gemoedelijk met elkaar en iedereen gunt elkaar wat en iedereen streeft hetzelfde doel na. Dus helemaal prima. Ik heb vorig jaar ook alle wedstrijden gereden, dus vandaar is goed bevallen. Dus vandaar dit jaar weer. Ik vind het een hele leuke sfeer hier. Meer zo familiaal, iedereen helpt elkaar wat verder. Er is zo wat competitie onderling, maar zo'n gezellige competitie. Dus jawel, absoluut, top. De klasseindelingen zijn een klein beetje door elkaar geschud. Om eigenlijk toch een beetje de escalatie van de rijtijdkosten, als je het zo mocht zeggen, een beetje te beperken. Ze hebben de klassen ingedeeld volgens de laptimes. En ik moet wel zeggen, ik zit in de juiste klasse, klasse 3. En ik kan dus net niet volgen. Maar ik denk dat het iets beter is, omdat je zag vorig jaar dat auto's die niet bij elkaar in de klasse het waren, toch met elkaar het vechten waren. Dus die kunnen dit jaar met elkaar vechten voor de punten. En de klassen liggen uiteindelijk maar 5 seconden uit elkaar. Dus ja, ik denk dat het veld dichter bij elkaar gaat zijn en dat de klassen beter gevuld gaan zijn. Het is nieuw. Ik heb hier nog maar 1 keer getraind en ik ben benieuwd wat dat geeft. Het is kort en krachtig. Je moet er je kop bij houden, zeker met veel verkeer. De verschillende klassen door elkaar, het verkeer, de inhalen zo gezegd, dat geeft een extra dimensie waar je moet mee rekening houden en waar je moet proberen goed aan te pakken. Dat is heel, heel leuk eigenlijk, ja, eigen pluspunt. Ja. En de groene vlag wordt gezwaaid op het einde van de grid en dat betekent dat we klaarstaan voor de start van race 1. En we gaan meteen aan boord bij Laurens Kloots en de Mazda MX-5 die goed wegkomt. Maar ook Dirk de Bok met de witte JJ Motorsport BMW kent een mooie start. En dan zien we dat Steven Maris het veld aanleidt richting bocht 1. En de rest volgt mooi, gedisciplineerd door die eerste bocht, laat voldoende ruimte. En dat betekent dat we een mooie race start kennen zonder averij voor iemand. Dus dat is een mooi begin van de eerste race van het seizoen. En in de ochtend heeft het nog geregend en daardoor zijn er nog delen van de piste vochtig. En we zien dan ook meteen dat Randy Heuten met zijn Mini een beetje in onbalans komt en hevig moet corrigeren. Terwijl dat Maris Koreman het veld op sleeptouw nemen. En het is ook zo dat door de kwalificaties die in wisselende omstandigheden plaatsvonden, dat er heel veel wagens uit klasse 5 achteraan moesten starten. En die moeten zich natuurlijk een weg banen naar voren. Dirk de Bok en Bram Hendricks die vechten in klasse 3 voor de eerste positie. En dan aan boord bij Robbe Jansen zien we dan links de Abarth van de baan schuiven. Die verdwijnt een beetje in het decor. En ook Olivier Meurens in de Exton Coronel Ciattoledo baant zich een weg naar voren. Probeert daar een gaatje te vinden in de eerste bocht. En aan boord bij Laurens Kloots in de Mazda MX-5 zien we ook dat Randy Heuten daar volledig dwars gaat en de controle verliest. En dan komt Gideon Wijnschenk daarop aan en die kan die nog maar net ontwijken. En de Mini die staat ondertussen gestrand op de piste en dat veroorzaakt een klein beetje chaos. We zagen al eerder Suzuki in de muur gaan. En dan nog enkele wagens die daar achteraan ook nog in de fout gingen. En dat betekent dat we een gele vlag krijgen. En dan hebben de marshals de tijd om de wagen weer vrij te maken. En dan is het een herstart. En dan is het Patrick Belië die een aanval plaatst bij Bram Hendricks. En kiest voor de binnenkant en dan ook de positie overneemt van Hendricks. Lorenzo Segers is momenteel de leider in de klasse 1 met de Peugeot.
En ondertussen probeert Kevin de rechte aansluiting te vinden bij Koreman in de CRX. En die leidt klasse 4. En ook Dirk de Bok is een solide leider in klasse 3. In klasse 2 is het leider Laurens Kloots, die vecht voor elke centimeter en hier even bezoek krijgt van Jan-Jaap van Dalen, die hem voorbij steekt. En dan achter Laurens Kloots zien we de rode Lupo van Reinhard Oetje opduiken, maar ook de Skoda van Guillemijn, die zit daar kort achter. Manderveld rukt langzaam op in het veld na een moeilijke kwalificatie. Michiel Smulders gaat hier voorbij Dirk de Bok en rijdt zoals altijd op het scherp van de snee. Aan boord bij Kevin de Recht en die toont zometeen dat hij de last of the late breakers is, want die duikt daar aan de binnenkant bij Koreman. Maar Koreman die heeft zich niet zomaar gewonnen en die klampt meteen terug aan. En Robbie Jansen die is hard aan het strijden met de rode Lupo van Reinhard Oets. En dat is een heel mooi gevecht waarbij dat beide rijders het mooi clean houden, maar toch op het scherp van de snee door elke bocht gaan naast elkaar in de Lupo die daar een klein beetje de balans verliest. En dan toch nog zich voor op Jansen weet te zetten. Jansen die meteen terug aansluit. En dan is het plotseling een muur van Lupo zowaar, want die houdt vier wagens achter zich, waaronder ja, Robbe Jansen, zoals we al eerder zagen. Leider Steven Maris, die is nog steeds met een comfortabele voorsprong onderweg. En dan het treintje De Recht, Koman, Belje en Tijdelink. En Belje die valt aan bij Tijdelink. En Koreman die kan dan hier profiteren van het manoeuvre dat De Recht moest maken om de Peugeot te ontwijken. Maar De Recht die steekt onmiddellijk terug aan de binnenkant door. En dan is het opnieuw achtervolgen voor Koreman. En ook Tijdelink die volgt daar kort op. En nog steeds is het Robbe Jansen in gevecht met Rode Lupo. Gevolgd nu ook kort door de Abarth van Leijsen. En dan is het echt bijna treintje rijden achter die rode Lupo. Michiel Smulders die vindt hier een gaatje voorbij de auto van Meuris en neemt zo positie 6 terug over. Terwijl Koreman en De Recht vechten voor de tweede positie in hun klasse, komt ook Tijdelink voorbij. Steekt ook meteen nog Kevin De Recht voorbij. Koreman die opnieuw een aanval plaatst bij De Recht. En dan is het ook Patrick Belje die daar meteen een kans ziet om een aanval te proberen plaatsen om daar ook voorbij de twee strijdende heren voorbij te komen.
uiteindelijk weet Patrick Belier zich ook aan de binnenkant te zetten. Heel close racen door die eerste bocht. En dan vanuit de wagen van Kevin de Recht zien we Belier voorbij komen. En dan Ellen Leijsen in de Abarth. Die is ondertussen voorbij de Lupo en ook Robbe Jansen gegaan. Is bezig aan een mooie inhaalrace na haar spin. Terwijl dat Lupo en Robbe Jansen in de Porsche blijven vechten voor elke centimeter. En de Abarth die haalt dan ook de leider van de klasse 2 in, Laurens Kloots met de Mazda MX-5. En ook in klasse 3 is er een felle strijd tussen Dirk de Bok en de Clio van de Luxemburger Daniel Donkels. Een strijd die eigenlijk de hele race blijft duren. En ook Jo Lammens en Kenny de Kok die voerden een hevige strijd gedurende de ganse race. Terwijl we ondertussen stilaan in de laatste fase komen, volgen ook nog even Davy Koreman in de Honda CRX die achter Belier zit. Delhoe en Gullemijn die vechten tot op de meet voor de plaats 3 in klasse 2. En terwijl zij aan het vechten zijn, komen ook de leiders in klasse 3 voorbij. En dan is het Steven Maris die de overwinning neemt hier in de eerste race. En ook Davy Koreman die wint zijn klasse. En die is super blij daarmee. En we zagen Maris de overwinning nemen, gevolgd door Teirink. En op plaats 3 Belier. En dan in klasse 4 is het Koreman, gevolgd door De Recht en Van Eename. In klasse 3 De Bok voor Donkels, gevolgd door Hendricks. In klasse 2 zagen we Kloots de overwinning nemen voor Poets, gevolgd door Guillemin. Het podium in klasse 1, Segers, Van Goetem en Koitman. Het was redelijk goed verlopen van op de pole. Ja. We hadden een goede qualifying gehad, ons wel wat ademruimte gaf voor de wedstrijd, denk ik. Ik hoorde achter mij dat het er goed aan toe ging. Dus ik had een beetje, ja, kon ons wel afhouden, ja, omdat ze aan het vechten waren. Maar ik denk als we gelijk gestart waren, was het close geweest, denk ik. Het was heel spannend om de snellere wagens toch een beetje achter mij te houden. Kevin de Recht, die zat altijd heel kort, die is even voorbij gekomen, ik terug voorbij. Maar het was super spannend. Ongelooflijke start. Van P9, ik dacht dat P3 of P4, nog voor de eerste bocht. Dus dat was al een groot voordeel dat we voor de klasse collega's al een stukje voor lagen. En dan was het gewoon, ja, proberen de pace te houden. Maar we zijn heel tevreden dat we natuurlijk in de klasse voor de eerste wedstrijd de P1 gehaald hebben. Hè. We hebben van het begin van het seizoen gezegd dat we proberen kampioen te rijden in onze klasse. Op deze moment ziet dat er al goed uit. Maar ik denk dat volgende race een beetje moeilijker gaat zijn. We hadden de quali 2 niet geweldig gepresteerd in het nat. Met deze auto, het nat is geen cadeau, zeg maar. Nou, ook de enigste echte langdrijvende auto in onze klasse zijn. Dus, maar ja, we proberen. Het was een stilstaande start voor de eerste keer in mijn carrière. Het was een beetje wennen. Even misremd in de derde bocht. Hebben we kunnen herstellen en dan dankzij de safety car een beetje terugkomen en zo toch nog terug naar de eerste plaats in de klasse kunnen rijden. Iedereen stelt zich ondertussen op de grid voor het begin van race 2. En starten doen we aan boord bij Kevin de Recht, die meteen een goede start kent en voorbij de BMW van Smulders gaat. En links zagen we nog heel even Koreman ook zitten. Maris die neemt meteen de kop richting de eerste bocht, gevolgd door Hoogwerf. Koreman die sluit aan en ook Raf Belie volgt. Ook de Bok en de Recht sluiten verder bij aan. En dan volgt het hele veld mooi door de eerste bocht. En Hoogwerf die doet meteen een eerste aanval bij Maris, maar verrent zich een beetje en daardoor behoudt Maris de leiding. En vanuit de onboard van Gideon Wijnschenk zien we de Mini ook opnieuw van de baan schuiven met een flinke rookwolk tot gevolg. Gelukkig kan de Mini wel uit de vangrails blijven en kan hij zijn weg stilaan hervatten. En vooraan is het nog altijd een strijd tussen Maris, Hoogwerf en ook Koreman die volgt nog. En daarachter zit dan Belier. En Davy van Goetem, die
probeert zich een weg te banen voorbij de Subaru van Jana Mertens en lukt daar ook in. Hoogwerf die gaat opnieuw aanvallen bij Maris. Gaat er heel even voorbij, maar Maris die countert meteen en geeft zijn eerste plaats nog niet af. Aan boord bij Lorenzo Segers, die ziet dan de Skoda voorbij komen. En vooraan is het nog steeds een felle strijd tussen Maris en Hoogwerf. En Hoogwerf die plaatst opnieuw een aanval, zet zich naast Maris. Maris probeert opnieuw voor de undercut te gaan, maar moet gewoon aansluiten en Hoogwerf neemt daardoor de leiding over. En Kevin de Recht die probeert voorbij de bok te gaan, maar moet eerst nog Meurens voorbij laten. En Peter Benz met zijn Abarth is zwaar in gevecht met de rode Lupo van Puig. En die krijgen ook gezelschap van onder meer de Clio van Gideon Wijnschenk. En ook Manderveld die zit daarbij. En het is behoorlijk druk op het circuit en we zien ook dat Kloots opnieuw jacht maakt op de rode Lupo van Puig en die verliest heel even de controle en daardoor kan Kloots ook een aanval plaatsen. En we zien het hier aan boord bij Robbe Jansen dat de Lupo en de Mazda zij aan zij door de bocht te gaan. Moet daar ook nog rekening houden met een Clio. En dan een aanval van Raf Belje op Koreman. En die neemt dan plaats 3 algemeen over. En opnieuw rook op het circuit. Dit keer komt dat van de BMW van Smulders. Die heeft ook dezelfde bandenstapel geraakt als de Mini in race 1. Dan is het Kloots die opnieuw voorbij de Lupo gaat en dat is voor de eerste plaats in klasse 2. Tom van Hemename die heeft het aan de stok met de Bok, die opnieuw in gevecht is met Daniel Donkels. En in de achtergrond komt Smulders binnen. Puig die neemt opnieuw de leiding over in klasse 2, want die gaat voorbij aan Kloots in de Mazda MX-5. En vooraan het veld zien we dat Hoogwerf steeds iets meer afstand neemt ten opzichte van Maris in de BMW. Achter de Bok en Donkels is er ook een felle strijd aan de gang voor plaats 3 in klasse 3 tussen de BMW van Hendricks en de Clio van Uitendalen. Van Eename en Van Dalen die vechten voor plaats 3 in klasse 4. En na een paar keren haasje over te hebben gespeeld met elkaar, is het dan de Clio die de optie neemt op plaats 3. Nee, gaat hier aan de binnenkant. En de Lupo die zit daar vlak achter de Mini, die wel in een hogere klasse zit. En we zien vanuit de wagen van Kloots dat de Lupo fel in gevecht is met de Mini. Maar dan een klein beetje de controle verliest en in het gras terechtkomt en daardoor de plaats 1 aan Kloots overhandigt. En Hoogwerf die dubbelt ondertussen Kenny de Kok en Ian Delhoe. En de Kok met zijn rechtsgestuurde BMW die maakt ook in deze wedstrijd zijn autosportdebuut. Koreman die domineert klasse 4, maar wordt gepasseerd door Olivier Meurens.
Opnieuw bij Koreman en dan zien we dat de Skoda van Gulubin aan de kant staat. En dat betekent dat er een gele vlag volgt. En opnieuw een safety car, zodanig dat de Skoda veilig kan getakeld worden. En groen. En dan zien we dat Maris wacht tot aan de startlijn om in te halen. Maar in de achtergrond zagen we wel Belia en Norris ook al inhaalactie starten. En dan is er contact tussen Laurens Kloots en de rode Lupo van Puig. En die zijn opnieuw in een felle strijd verwikkeld. En dan is er een tweede keer contact tussen Kloots en Puig. En de Lupo die verdwijnt in het gras. En daardoor schuift ook Ian Delhoe op naar plaats 2 in de klasse. En in klasse 3 zijn er ook twee duels in volle gang. Eentje tussen De Bok en Donkels. Maar ook Hendricks en Uitendalen leggen het vuur aan de schenen bij elkaar. En dan zien we Van Goetem passeren bij Nele van der Ruren. En de Lou met de Fiesta, die is ondertussen ook in gevecht met de Kok. Maar zijn echte tegenstander die rijdt daar een beetje verder. Dat is Kloots in de Mazda MX-5. Tom van Eename die is op weg naar plaats 3 in klasse 4. Terwijl dat in klasse 3 de Bok is die zijn tweede overwinning veilig stelt. Ondertussen zit ook in de laatste fase van race 2. Manderveld die hier nog een inhaalactie onderneemt. Hij kende wel het hele weekend problemen. En Van Eename die gaat hier ook voorbij aan de BMW van De Bok. En Gideon Wijnschenk die passeert de Porsche van Robbie Jansen en ook meteen de rode Lupo van Puig. En dan probeert Janssens aan te sluiten bij Wijnschenk en gaat zo ook voorbij de rode Lupo. In race 2 is het Jardy Hoogwerf die met zijn Cupra de race volledig domineert. En op een tweede plaats volgt dan Maris. En daarachter is het dan Raf Belia en Meuris. Maar die twee die gaan nog een drive-thru krijgen, omdat ze voor de groene vlag hebben ingehaald bij de herstart. En het was behoorlijk druk soms op het circuit in Metz. En dan een mooie inhaalactie van Ian Delhoe voorbij Kenny de Kok. Maar die pareert onmiddellijk en neemt opnieuw de plaats terug over. En Peter Wens die baant zich een weg langs de rode Lupo van Puig, of probeert dat althans. In eerste instantie moet hij er nog heel even achter blijven. Maar dan een beetje verder is er bijna contact tussen de twee, maar is het wel Benz die de overhand neemt. En dan de Fiesta en de BMW van de Kok, die blijven ook in gevecht met elkaar. En dan is het opnieuw de Fiesta die een inhaalactie onderneemt, langs de binnenkant voorbij de BMW gaat. Thank you.
En ook Robbe Jansen die plaatst een aanval bij de BMW van de Kok. Even rechts kijken voor te zien dat er niemand naast hem zit. En dan Koreman nog steeds aan de leiding in klasse 4. Maar meteen op de hielen gezeten door de recht, want die komt steeds korter bij. En dan zien we Raf Belië de pits uitrijden, omdat hij zo net een drive-through heeft moeten uitvoeren. En dan wordt de witte vlag gezwaaid voor de Subaru van Mertens, want die is heel traag onderweg. En die staat ondertussen ook stil op het circuit. En dan is het Janssens die hier nog achter de Lhoe jaagt. Even aan boord en dan zien we dat die Subaru daar inderdaad op de piste nog staat. Janssens die gaat zich aan de binnenkant zetten bij Dalou. En er ook voorbij. Vanuit de Fiesta van Dalou zien we dan ook de man op de tweede plaats voorbij komen, Maris. En ook Benz en Puig die blijven duelleren met elkaar. En de Lupo die zoekt soms de grens op en gaat er soms een klein beetje over. Aan boord bij Koreman die klasse 2 leidt. En die gaat ook voorbij aan de vechtende Lupo en Abarth. Maar dan zien we dat de Lupo plots stilvalt en dan is het Benz die moet uitwijken en daardoor ook contact maakt met Kevin de Recht. Die nog altijd op zoek is naar die Koreman. En ondertussen staan er dan twee gestrande wagens. De Subaru die al eerder stil viel en dan de Lupo zo net nog. En dan kan de racecontrole niet anders doen dan de safety car de baan opsturen. En daardoor eindigen we de race onder safety car en het is het Hoogwerf die de overwinning neemt in klasse 5. En dan Koreman die kan vieren met zijn tweede overwinning in klasse 4. De resultaten van klasse 5. Op 1 Hoogwerf gevolgd door Maris en dan Belië. In klasse 4 is het Koreman gevolgd door De Recht en dan op een derde plaats Van Eename. In klasse 3 De Bok, gevolgd door Hendricks en dan Donkels. In klasse 2 opnieuw Kloots met de overwinning, gevolgd door Delhoe en Puig. In klasse 1 is het Van Goetem voor Segers en Von der Ruen. Waanzinnig. Ik had een mindere start, maar daarna had ik een leuk gevecht met nummer 2. De BMW. Die was ik op een gegeven moment voorbij en toen kon ik een gaatje maken. De race is goed verlopen, de tweede. Ik had het idee om het rustig aan te doen, maar dat is niet gelukt. Dus ik ben direct vertrokken en ik heb de plaats kunnen behouden in mijn klasse. We hadden gehoopt om een podium te kunnen halen, misschien een derde plaats. Want nu twee keer op de eerste plaats te komen is echt wel buiten verwachting. Zeker hier op Mette. Dus we hopen op meer. Het zal natuurlijk elke keer een strijd worden in de klasse. Vooral met de Clio's en nog andere wagens. Ook met de BMW. Maar we gaan ervoor en we hopen op een mooi algemeen klassement. Ik laat plaats voor Maris, want ik zag die komen. En de Lupo slot aan en ik denk dat hij zich verremd heeft. Ik weet niet, ineens knal op mijn achterkant. Ik had Wijers gestuurd tegen. Ik sluit terug aan. En in de S is naar boven te rijden. Ik weet niet hoe dat hem deed, misschakelen of zo. En de Niger stond precies stil in het midden van de bocht. En tik hem en ga rond en tik hem nog eens. En toen was hem weg. Dus ja, het was niet expres in ieder geval, maar ja, het gebeurt. Eerste race van het seizoen en mijn eerste race ever. Ik ben maar juist gestart op circuit, dus dat is wel prachtig dan, dat je direct overwinning kunt nemen. Mijn motto was van het seizoen, elke race uitrijden, gelukkig zijn na de race, geen brokken gereden hebben en veel geleerd hebben. En niet alleen Van Goetem was gelukkig na de race, ook de andere deelnemers hebben genoten van het eerste raceweekend. En kijken uit naar het volgende raceweekend en dat is tijdens het nieuwe racefestival op 13 en 14 mei op het thuiscircuit Zolder.